Doet ik graag de lach weer eens vleg, maar het moeske hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg, de roen een beer op Skiermon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Kekeltjes vertrierd. Beer Boeloe en Sipke wonen juist het piekje weer omhelje naar haar heid en mem. Maar dat wie voort net kleer. Krutte stekken zitten er om een hinneboers in skorren. En hij weer zelfs ek net heel aardig. Oppakken, wegwezen. Vooruit, hop, move. Ja, wij moeten erin komen zonder dat hij nu zucht. Denkt Sipke loed op, Ja, maar die hoen... zei Beer Boeloe. Wacht je. Ik heb het. Wij vreeën Melle. Melle kan onder stekken teruggraven en dan weet nadien dat er dat docht. Dat zal het wezen. Ze rennen naar Melle zijn mollebult en Sipke roept hem 3 keer. Melle. Hé, Melle. Melle. Jongens, fijn bezitten. Een kopje thee? Zei Melle als ze zijn holle boppen de groen uitstekt. Nee, Melle. Nee. Wij hebben die help nodig om Piekje te bevrijden. Ja, want ook is mooie grote gongen graven, joh. Wit Beer Boeloe. Als Sipke Melle zijn had wat het waan had, zet Melle het dogs op een graven. De kluten vleien door de loft. Piekje, ik stil daar ophelden. Ropt eruit. Als er een skoft onderwijs west had, stekte zijn kopje boppen de groen. Ja, dit is ik wat. Zei er. Wilste de kele hinzucht die in een van de squarren zitten die het efter de stekken stenen. Dit is ik wat. Nou ja, eerst Piekje maar zitje. Wacht je? Ja, daar zit ze. Melle had haar foen. Hé, Piekje. Ik ben hier om die op te helpen. Kom gauw. Dan gaan we door de gong die ik van de groeven had. Gauw wat jij, hè? Melle. Oh, Melle, wat ben ik blij dat je best. Oh, het is hier vreselijk. Oh, ik wil zo graag weer naar huis met daar. Eer me Piekje. Wat zucht ze eruit. Haar strikjes binnenvoort en haar jurkje is stikken. Maar daar kroepen ze beide al door de gong die het Melle maakt had. Kom maar, hè. Mooi achter mij aangeroepen. Dan kan er niet barren. Beer Boeloe en Sipke hebben Kekeltje en Hendrike zal ophellen als Piekje uit Melle zijn gong kroept. Gauw nemen ze haar een piekenbijn in de vlerken. Piekje, mijn bandje. Dag, dat is niet, we hebben room komen zoeken. Piekje, Kekeltje. Oh, wat is dit mooi. Beer Boeloe en Sipke binnen er stil van. Alleen een Melle wil nog wat sissen ook. Knikt. Nou weet je iemand, zonder mollen komt het net goed, mijn vriend.
daarnaast lekker sliepen.